Hey, high five. High five. High five.
Smaak. Ik heb er opgevallen dat die dat altijd doet.
Ja. Maar ze zijn al even aan het spelen, dus ik zal het filmen, het is straks van stil al. Ik wil nog vertellen, maar het is nog wel, het is ook lang. Puppies! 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 Ella! Nee. Ik moet ze allemaal houden, of dat gaat er hier. Er ligt één. Zo lekker. Alles moet doen. Dat is... Voor Sansa. Hij is Sansa, ja. Lekker te pruimeren in een paradijs, als dat niet weet.
wisten wel dat we alles hebben. Hola. Hola. Ja, wat dus? Wat dus? Hey. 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 Oh. Nou is Biezen te vaak. Duik erin. Hij maakt eruit niks uit dat hem zo nat is. Hè.
Hey! Oh. Borde era sur i nästa spets. Hey, hey. Kom eens hier. Kom eens hier, kleine. Hey. Hey. Prima. Ja. Ja, ik kan alles weten, maar ik had het denk wel heel goed gedaan. De Beagle op de tweede. Oh. Oh, echt? Maar Hey! Hey. Hey. ja, tuurlijk. Hey. Wow. En moest je dezelfde, eigenlijk had dezelfde meid heb ik gewoon met tikken was met Beagle besloten? Ah ja, oké. En dan even kijken. Even kijken. Wat eigenlijk? Nou, dan beste. Een beetje steuten behandelen. Ja. Ja, inderdaad. Steuten wil je ook laten lopen en energie kwijt. Ja, dat is En waar. ook wel laten ruiken, maar niks te lang. Nee. Zie. Ben je bij? Ben je bij? Allemaal? Dat is Wat is het plan? Wat met me? Met een maand? Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Hey! Hey! Kim! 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 Ik heb een lange bal. Filmen?